Ach, ik weet het ook niet. Ik weet steeds minder. Minder dan weinig. Soms word ik wakker en denk ik, wat is dat geluid? Maar dat ben ik zelf. Ik zucht omdat ik wakker word. Ik zucht omdat ik er nog steeds ben. Elke dag word ik ouder. En ik ben al veel te oud. Wat oneerlijk van de zaak? Er gaat nooit een jaartje af. Er komt verdomme alleen maar bij. En ik ken alles al zo goed. Het bestaan is één groot déjà vu als je mijn leeftijd hebt bereikt. Geen nieuwe attracties, geen verse uitdagingen, niemand die je nog naroept op straat. Ja, oude klootzak, dat roepen ze. En de herhaling van alles. De herhaling van alles. Alles wat ik zeg, twee keer zeg. Alles wat ik zeg, twee keer zeg. Alles wat ik zie, twee keer zie. Alles wat ik zie, twee keer zie. Dat ik... Sorry. Kom ik buiten, vallen alle bladeren van de bomen. Blijf ik binnen, krult de behang van de muur. Het is niet makkelijk. Het wordt steeds moeilijker. En ik heb steeds vaak het idee dat ik het er niet uit heb gehaald in mijn leven. Dat ik kansen heb laten liggen. Kans voor open doel, omdat ik te bang ben geweest en te beschaafd. Ik heb nooit iemand opzettelijk willen bezeren. Nu pas, op mijn 80ste, ben ik erachter dat anderen niks kan schelen. De meeste mensen denken zo. Als een ander pijn heeft, dan heb ik dat niet. Moet je maar eens kijken, bij een ongeluk, op de snelweg. De auto's die afremmen, die doen dat niet om te helpen. Nee, ze willen zich laaf aan het beeld van bloedende mensen. Waarom? Omdat zij het niet zijn. Dat is het. Een menselijke ras bestaat uit profiteurs, mafkates en klaplopers. Degene met de grootste bek? Ja, die komen het verst. Nou, ik heb maar een klein mondje. Daarom heb ik besloten tot een totale makeover. Ja. Niet van mijn lichaam, maar van mijn geest. Ik ben blij dat u mij die mogelijkheid biedt. Ik dacht eerlijk gezegd dat mijn kans zo verkeken was. Dat ik als senior niet meer in aanmerking kwam. Maar u zegt dat het juist goed is. Dat mijn leeftijd een plusfactor is. Dat het resultaat des te spectaculairder zou overkomen. Ik weet dat ik in goede handen ben. Uw handen zijn goede handen. Dank u. Dank u voor uw goede handen. Als mijn geest weer vers zou zijn, kan ik zo nog 100 jaar door. Dus dank u.